Dag dames en heren, welkom bij Achter de Vuurkant. De gast van vandaag is, eigenlijk kon ik er niks over zeggen, want iedereen kent me de gast van vandaag. Welkom, Beppie Graf. Dankjewel. Welkom. Beppie, als ik mezelf zou moeten aankondigen in zo'n broodprogramma wat we nu vandaag bij hier zitten, wie zou Sticht dat doen? Hij is 1,48 meter, Beppie Graf. Ah ja, bist ik 1,48? Ik ben 1,48 en ik heb me de laatste 3 jaar niet meer gemeten, want ik wil niet weten of ik nog kleiner word. Ja, het was kleiner dan als de oude. Als de oude was het kleiner, hè? Ja, die heb ze op in de glas, maar ik wel. Ja, dat heb ze wel gelingen. Nee, ik vind het helemaal niet erg als je klein bent, dat is echt onzin. Nee. Het is ook iets, hè? Ja, ik kom nergens aan. Dus ik kan altijd iedereen inschakelen voor me. Ja. Ik vraag altijd, help me. Dat is gemakkelijk. Beppie, du bent een meisje wat in Maastricht geboren en getogen is, in de Grote Gracht. Ja. Bij de familie Graf en de man wordt mam Westenberg. Westenberg. Schenk Graf Westenberg. Ja. Kunt u eens een inkijk geven in dat gezin in die tijd? Ja, ik ben opgegroeid in een heel gelukkig gezin. Een heel harmonieus gezin. Mijn papa en mijn mam die waren 50 jaar getrouwd gegeven en nog even voor leven op één. En tot wie ze zich pas hebben leren kennen. Mijn pap niet op mijn mam is mijn mama en mijn pap, zeg ik altijd. Maar dat is een intern joke bij ons. Maar ja, dat was een fijn gezin. Ik ben 9 jaar alleen geweest, enig kind. Ja. En toen worden op 4 jaar tijd nog 3 zustertjes geboren. Dus ik heb een heel rijk gezin ben ik opgegroeid. Ja. Niet rijk met geld, maar met geluk. Ja. Wat moet dat niet aanpoten voor dich als ze nu jaren alleen op de wereld, het alles in het gezin? Nou ja, het was gewoon fijn om nog zustertjes te krijgen. Ja. En ik weet inderdaad, ik was 12 jaar te verhuizen van Kaberg, de Boetewiek van Maastricht. Eerste zustertje is nog op de Grote Gracht geboren. Tweede zustertje wordt al op Kaberg geboren en de derde uiteraard ook. Ja, en wat ik me herinner is, als ik met de ene coach terugkwam, dan moest ik met de andere coach weer weg om wandelen. Dus het was allemaal niet belastend, het was allemaal geweldig. Ja. Ontzettend fijn dat die er geweest zijn. En die best heel beginnen te zingen, hè? Die was heel jong. 11 jaar was ik. Ja. Ik was 11 jaar. Dus toen woonden we nog op de Grote Gracht. Ja. En de Prins Carnaval wordt in dat jaar binnengehaald op de Vriethof. Er zijn trouwens nog beelden van, hebben we van ontdekt. Ja, daar zijn nog zwart-wit beelden van. En bij ons thuis wordt het carnavalsliedje gemaakt. Dus een vriend van mijn pap die had dat liedje gemaakt, Shining de Monica, dat ging natuurlijk over mijn pap. En die had dat thuis komen laten huren, dus ik had dat al gehuurd. En ik stond gewoon tussen het publiek op de Vriethof. En de presentator van die dag, we waren wachten op de prins, dat kwam dan met zijn gevolg kwamen die er aan. En die vroeg, is er iemand in het publiek die het carnavalsliedje al kent? En ja, ik heb gezegd, ja, ik ben er ver gegaan, ik heb het op de bühne gaan zingen. Ze gingen bij de papa en mam vertellen, de Grote Gracht ligt achter de Vriethof. Ja. En dan gingen ze vertellen, Beb van Ustedt te zingen op het podium daar. Beb van Us, wie kent die? Ja, nou. Dus dat was de eerste keer dat ik optrooide. Ja. En er zijn filmpjes van, dat is ontzettend leuk om te zien. Met zo'n fit liedje is? Jazeker, met Schenk de Monica. En Schenk speelde op de Monica. Ja. En Marie op het trompet. Ja, en Lucie rom. Dat was het liedje. Met de pap, dat zong dat, ja, een echt Maastrichts carnavalsliedje geweest. In 1957 dus. Ja. Onze generatie heeft, denk ik, nog veel herinneringen aan dich, wie ze regelmatig in de Gulme Molen, wie bij de Young Rising Stars. Rising Stars met zang van Beppie Graf. Beppie Graf? Ja. Maar toen was je ook nog veel jong, denk ik. Ja, ik kan dat best uitrekenen. Ik was jaar 15, wie is daarmee begonnen, dus dat is 61 jaar geleden. Zo. Ja, dus dat is inderdaad heel lang. Maar ja, dat was gewoon het begin van mijn zangcarrière. Ja. Dus ik zong carnavalsliedjes en ging met mijn pap naar de studio om kuurtjes te zingen. Hè? Want mijn pap werkte bij Telstra, bij Johnny Hoes. En die nam ieder jaar de carnavalsliedjes op. En mijn pap maakte die, want die werkte daar, dus die maakte die arrangementen. En als er niemand met moest komen voor de koer, dan zag ik, komt iemand met. Dus ik deed al, zelfs nog jonger dan 11 jaar, kuurtjes met zingen. En ja, daar ben ik ingegroeid. Ik heb nooit gedacht, ik wil zangeres. Dat is gebeurd, zeg ik dan altijd. Dat is gewoon gebeurd. Maar daar is eigenlijk, als je alleen op dat podium stond, ja, maar orkestleden heb je geen, hè? Nee, dat gewoon zingen. Gewoon alleen het liedje zingen, die dans met een orkest. Ja. Gewoon alleen het liedje zingen. Ja, en dan is het heel verhaal. Wie staat natuurlijk, ik was 11 jaar. Toen heb ik, een aantal jaar ben ik gewoon met mijn pap metgegaan om het kuurtjes te zingen. En toen kwam een liedje en dat heette Ik ben de Nischeke. Ja. Nou, en vroeger zong in Maastricht Theo Mente altijd de carnavalsliedjes.
Maar in die tijd kon ze een man echt niet zingen, ik ben de nicht, hè. Dat was niet goed. Dus, toen zagen ze bij Telstra, weet ze wat, laat Beppe dan maar zingen, hè, want ik was toch in de buurt. Dus dat was mijn eerste pleetje wat ik gemaakt heb. Ik ben die nichtje, ik ben die nichtje. Och, geen die gauw van die. Nou ja, dat was dus mijn eerste pleetje. Dus ja, en dan groeiste erin. En nu best binnen 65 jaar steeds op de bühne. Ja, denk ik, ja. Misschien nog wat meer hangen, denk ik. 66 jaar. 66 jaar. Ja. En nog overal succes. Overal waar Beppe komt, volle zalen, volle pleinen. Wat is dat geheim van dat succes? Ik weet het niet. Dat heb ik me steeds al duizenden keren afgevraagd. Wat dan is dat? Wat ik wel weet is dat ik altijd heel selectief ben geweest in het kiezen van mijn liedjes. Ik had natuurlijk, het is ook een beetje geluk hè. Ik had mijn pap die prachtige carnavalsliedjes maakte. Die in de studio werden, hoe dat wordt opgenomen. En mijn eigen keuze altijd. Ik zing niet alleen maar over beer en plezier, maar een beetje inhoud hebben. Maar ook mijn pap. Later kwam ik in contact met Connie Peters, hè, mijn compagnon bij de platenmaatschappij bij Milestone. Ook dat was weer een hele goede topper wat arrangementen maakten. Keuzes maken, zeg ik, is het idee. En heel veel geluk. Dus natuurlijk de goede lui tegenkomen die dich met kunnen helpen op de goede weg. Ja, toen later word ik zelf directeur van de platenmaatschappij. Ja, dan is het helemaal natuurlijk zelf goed kiezen. De beste muzikanten, de beste tekstdichters en arrangementen. Heel precies. Zelf de beste muzikanten, de beste tekstdichters moesten hebben. Men zei toch ons geluk dwingt staat. Ja, dat geloof ik. Er zijn heel veel lui die wel schoenen zingen als mij en die dat geluk niet hebben gehad. Dus dat is toch ook een gedeelte geluk. Het is inderdaad heel deks de goede keuzes maken. Dat begint het wel met, denk ik. En niet maar alles doen, niet maar overal ja op zeggen. Maar dichtste dan wist die jong was. Bewust keuzes maken. Ja, bewust. Om een voorbeeld te geven, wie ik een beetje succes begon te krijgen door de provincie begon op te draaien, ging ik niet op iedere hoek en kant, stond niet vandaag het podium naar die kant en morgen naar die kant. En zich, noem maar het, 2 keer in een seizoen in Tegelen was geweest, dan konden ze me daar een 3e keer niet boeken. Daar was ik heel selectief in, dus ja, daarna pas. Nog sterker, als je ergens heel veel succes had, dan was een organisatie natuurlijk altijd geen even. Ik volg het jou weer, hè? Dat deed je dus niet. Ik stond altijd een jaar over. Er was iedere keer meer en beter weer. Dus, en dat heb ik echt dus heel jong al gedaan. Een keuze die ik ook gemaakt heb, die denk dat ook heel belangrijk is geweest. Want er moest buiten een carrière als zangeres natuurlijk ook nog een fijn huwelijk proberen te houden. Hè? Ik heb een fantastisch huwelijk gehad. Maar ook omdat ik daar goede keuzes heb gemaakt. Ik heb bijvoorbeeld, toen de kinderen klein waren, heb ik jaren niet op zondag opgetrooien. Dan zei de kinderen altijd boken, maar niet op zondag. Zondag is voor het gezin. Ja. Dat is voor de man en de kinderen. Ja. Ook belangrijk, hè? Ja. Maar is dat altijd een spriet die je gehad hebt? Of ben je erin gecoacht geworden? Of gecoacht. Ik heb een pap gehad die me daar heel erg in bijstond en altijd een goede raad gaf. Ik heb jarenlang als mentor in de mee gehad. Van de Walkers vroeger. Ja. Daar heb ik ook het bedrijf van overgenomen. Ja. Die heeft me ook gecoacht. Die heeft me de beste raad altijd gegeven. Dus iedereen moest een beetje geluk hebben. Wat ik bedoel, ik dan met lui die ze tegenkomt en moesten met kind sparren. Ja. Wat deed succes eigenlijk met dich? Tja, wat deed succes met mij? Het is geweldig om succes te hebben. En dat is het eigenlijk. Het kan ook verslavend zijn, denk ik. Ja, dat weet ik niet. Als het niet goed is, houdt het vanzelf op, denk ik altijd. Hè. Maar daar heb je nog geen last van? Ik heb er nog geen last van. Nee, maar ook daar is het weer. Op die te goede keuzes maken. Kijk, ik kan blijven walsen zingen en langzaam walsen. Dan kan ze ook proberen een beetje aan te passen aan het publiek. Ik heb nu op het ogenblik heel veel jongeren die mijn liedjes allemaal metzingen. Dan kan ik natuurlijk, die vinden het ook leuk om in de hemel te zingen. Maar ik zorg toch dat ik ook een beetje poppy liedjes erbij heb. Ook dat is weer een keuze. Wordt dat dan anders gearrangeerd? Ja, het is een totale andere stijl. Hè. Dus meestal gaat het sneller in tempo. Ja. Maar ook andere muzikaalbezettingen. Hè. Dus ik ben nu met een liedje bezig. Dat is eigenlijk een heel erg poppy liedje. En dan probeer ik een combinatie te maken met blazers en Isneta. Joep Sauvin, mijn producer. Die maakt er dan een feestnummer aan. Toch poppy, maar ook feest. Dat is natuurlijk de kunst. Ja. Maar dat ben ik niet, hè. Ik mag het alleen maar zingen. Maar met alle respect, als ze met die carrière en alle respect ook de ouders voor in de leeftijd nog jonge mensen kunt triggeren, dan hebben ze toch ergens iets. Ja, maar dat weet ik dus ook niet wat dat is. Ik kan er wel een paar dingen invullen. Bijvoorbeeld, ik denk dat de jeugd nu
mijn liedjes, er is een aantal jaar geleden is een trend gekomen tot zij in Limburg ook de Limburgse liedjes gingen zingen. Robinese is dat een goede kaarttrekker van geweest. Dus op een gegeven moment was het leuk voor de jeugd om Limburgs te zingen. Dus jarenlang was het helemaal niet modern. Ging ze geen Limburgse liedjes zingen, Engels, dat was het. Op een gegeven moment hebben ze ontdekt dat Limburgs ook leuk kan zien. En dan hebben ze het bij hun oma's en opa's gehoord. En bij hun pap en mam. Ik zing nog altijd liedjes van 40 jaar geleden. Ja, dan zit die herkenning erin, dan gaan ze met zingen. Ja. Maar dan nogmaals zeg ik, dan mag ik het alleen maar zingen. Want voor mij is de formule een goede tekst, een goede melodie, een goed arrangement, goede muzikanten en dan mag ik het zingen. Als die 5 aanwezig zijn, hebben ze kans op succes. Dat is geen garantie, hè? Nooit garantie. De lui maken uit wat goed is en wat... Maar als een van die 5 niet aanwezig is, hebben ze veel minder kans. U hebt een prachtige stem, Beppie. Ja, vindt ze dat? Vind ik, ja. Ja, nou ja, dank je voor het compliment. Maar u hebt een prachtige stem. Ja, maar ik ben geen geschoolde zangeres, hè. Nee, daarom net. Nee, maar ja... Is dat wat zo is ja, dat is... Ik heb dat, ja. Maar wie houdt ze dat in stand, die mooie stem? Voorzichtig zijn, hè. Ook voorzichtig met een stem omgaan. Ik ben niet altijd voorzichtig, moet ik zeggen. Ik krijg wel eens van Rob, hè, van mijn zoon... Kom, daar zit man, die moest ik een jas aan doen of doe ik een scherm. Maar vergeet niet, ik dan nu niet dit jaar, maar 7 euro zo. Maar normaal treed ik op van half oktober tot maart. En voor de rest ben ik in Spanje. Daar hoef ik minder voorzichtig te zien, want dan treed ik nauwelijks op. Ik kom wel eens af voor een optreden, maar dan, dat is sporadisch. Dus dan ben ik wel. Maar als ik nu eenmaal hij ben, ja, dan word ik toch wel voorzichtig aan. Dan moet ik zuinig een jas aan hebben, een scherm aan hebben. Het is niet alleen maar succes, hè, die leven, Beppie. Nee, helaas niet. Nee. We hebben natuurlijk een heel moeilijke periode gehad, die man, Pierre. Ja. Wat was dat van een man? Dat was puur goud. Puur goud. Puur goud. Ja. Een hele fijne man. Ik was 51 jaar getrouwd. Ja. Dus natuurlijk verdrietig als een maandje, verschrikkelijk. Dat is een pijn, ik wist niet eens dat dat kost, dat ze fysiek pijn kost hebben. Ik dacht dat dat in de kop zich afspeelde. Maar dat is dus niet zo. Je hebt dus echt lichamelijk pijn als je zo verdriet krijgt. Die pijn is weg. Het gemis wordt goed, dat zeg ik altijd. Maar ik heb zoveel prachtige herinneringen aan Pierre. De schoonste dingen, dat was een hele grote humorist. Dat bent bijna niemand, omdat het zo'n serieuze, rustige man was. Maar in de goede vriendenkring, de Corbijlen, die weten dat ik was met 3 woorden de ganse kamer op zijn kop zetten. Die had een hele leuke humor. De herinneringen. Ik kan het gaan vertellen. Ik heb een tijdje geleden zag ik Biden, de president van Amerika. Ja. Die was op de televisie en die vertelde daar al verhaal dat er brieven kreeg van weduwen van soldaten die gesneuveld waren. Die het zelf natuurlijk ook, vrouw en kinderen verloren met een ongeluk. Ja. En die zag toen, de komende dag, zag hij tegen die weduwe op de televisie, de komende dag, dan keek ze niet meer naar de foto en tot ze verdrietig was, maar tot ze kind glimlachen, tot een glimlach komt door de mooie herinneringen. Ja. En dat is waar. Dat heb ik echt ervaren, gegevenlijk. Ik heb Pierre als screenbeschermer, hè. Dus als ik met de computersmuur zo zit, dan komt eerst Pierre. Ja. En ik moet inderdaad zeggen, in het begin word ik daar heel dreuvig van. Zo echt het idee van, nooit meer echt, nooit meer hij bij me. Maar nu heb ik 's morgens echt, dat ik, als ik de foto zie, dat ik moet glimlachen, dat ik denk, wat hebben we het goed gehad. Dus we hebben het zo goed gehad. Ja. Nou, en het gekke is, in Spanje kom ik thuis bij Pierre. Als ik in Spanje thuis kom, dan heb ik het idee dat ik thuis kom bij Pierre. Maar dat komt, we hebben dan natuurlijk de schoonste tijd van het leven gehad. Kijk, ik strijd hij op, is prachtig succes. Maar met z'n tweeën in Spanje, onbekend. Ja, dat was toch het schoonste geluk. Dus Pierre is daar, zeg ik altijd. Alleen, hè? Alleen zijn. Ik kan me voorstellen dat dat toch ook wat zwaar is. En dat hebben ze best opgetrooid, succes gehad, bloemen, toeters en bellen en dan komt ze heim op een appartement en dan is de ganse lijn. Ja, maar het gekke is, wat ik mis op dat moment is dat ik niet anticipeer, dat er niet erbij is geweest. Pierre heeft altijd gezien dat het succes had. Dus als dat het bijzonders nu is, dan vind ik dat jammer dat ik dat niet kan delen met Pierre. Maar ik heb nooit problemen met toeskomen. Ik ben meestal zo moe dat ik het bed in duw en slaap. Waar ik wel problemen met heb, en nog altijd, iedere dag opnieuw, is wakker worden,
neven bekeken en Pierre is niet in bed. Die is er niet meer. Dus iedere morgen dat besef van, oh ja, nou ja, realiteit. Ja. En dan heb ik nog altijd verdriet erover, ja. Van de andere kant ook wel, betekent ook, hè, dat, de betekenis wat je had beneden, ja, want dat het nog steeds pakt eigenlijk. Ja, wat met alles zeggen ze dan. Die pap was ook belangrijk voor dich, hè? Heel belangrijk, en iedere keer werd ik nog zingen, want de 11e van de 11e, hij speelt accordeon. En wie zeg ik altijd, hè? Ja. We waren een virtuoze accordeonist, maar we waren ook een virtuoze pap. Een hele fijne pap. Ja, heel autodidact, goed onderlag. Die leesde alles, die wist alles van politiek. Die had een speciaal graad in opvoeden, zeg ik altijd. Een strenge pap, een hele strenge pap. Wie streng? Ja, afspraak is afspraak. Dan maar bijvoorbeeld hem zussen die idee van, ook in Limburg kun je het niet zo nee, of in Maastricht kun je het niet zo nee. Dan zag ik behalve bij ons toes, hè. 11 uur is 11 uur. 11 uur toezien is 11 uur, niet 2 naar 11. Mijn inleiding zag ze van, er zijn 50 jaar, ze wonen steeds verliefd op bij. Als er dan de man er even zit, of de moeder, wie zeggen ze dat in Maastricht? Ja, de man. De man, hè, ja. Ja, nog altijd verliefd. Ik weet dat Pierre, wie die pas bij ons thuis kwam, die was er verbaasd over. Daar hadden ze 7, 8 kinderen. Ja, en een generatie ouder, die hadden ze nooit gezien tot ze de pap zijn mam vastbouwde. Mijn pap die liep door de kamer, Pierre schrok zich kapot. Die liep met een facet door de kamer en die zei, Marie, hij zei, waarschijnlijk, ik zet zich tegen de muur en ik pak dich. We gingen met de knuffel die zaten, hand in hand, televisie te kijken. Die schoof s'avonds televisie aan, schoof er zo'n stoelkort erbij, zodat mijn mam kon vasthouden, aanraken. Maar tot het laatste moment, verliefd. En accordeon spelen. Ja, toes nooit. Nee. Ja, als er het ophaalt met kerstmis of zo, dan liggen we wel eens samen kerstliedjes zingen. Maar normaal niet. Maar niet zo tot iedere avond met zijn accordeon dan zo. En als ik dat liedje dan zingt, zo de 11e van de 11e. Dat heeft hij zelf nog met gemaakt. Dat is gemaakt door Ben Erkens uitgeleend. Die heeft veel liedjes voor mij gemaakt. Ja. En wie mijn pap dat de eerste keer hoort, zag ik, oh god, dat is een schoolliedje. Als ik eens doet ben, kunnen ze dat gebruiken, maar dan hebben ze daar succes mee. Het leuke is, en dat weten we niet leuk, dat is echt het nieuws wat ik nu ga vertellen. Hij heeft dat zelf natuurlijk nog gespeeld. Want mijn pap speelde ook in de studio nog. En als ik klaar ben met zingen, zeg ik, wat is de laatste regel alweer? Zoekoseer dat alleen. En dan komt er nog een klein stukje accordeon achteraan. Dat is nog altijd mijn pap. Ja. Was dat nog altijd? Dat is pap, die heeft dat toen nog gespeeld. Ja. Maar ja, het verbrand dat er dat toen mooi, zelf zag. Dus dat was al een paar jaar voordat dat ertoe ging. Ja. Maar dat niet zo. nog opgenomen en dat is heel bijzonder, hè? Ja, dat is echt heel bijzonder, ja. Peppy, ik heb dich gevraagd, we hebben even gesproken van tevoren, als je het kunt metnemen, wat voor dich heel belangrijk is in de leven. En ik hoop dat het geluk is. Ja, dat is geluk, ja. Ik ben nieuwsgierig. Moet je het toch laten zien? Ja, heel graag. Ja, maar ik ook de kijkers dingen die ook willen zien. Oh. Dat is het engelke van Pierre. En wieso is dat het engelke van Pierre? Als we de kerstboom op zaten, dan hebben ze altijd zo, Pierre had dingetjes van Toes nog. Oude dingetjes wat in de kerstboom. Maar dat was altijd het eerste wat we hadden. Zag je. Eerst het engelke. En zat dan op de kast, zeggen zo, nu kunnen we gewoon tot de kerstmis. Dat was zijn engelke. Dat staat nu bij zijn urn. Je hebt Pierre Toes in de urn staan. Ja. En daar staat dat engelke bij. Dat is zijn engelke. Ach. Ja. Ja, ik kan me voorstellen dat heel bijzonder wil. Dat is echt heel bijzonder, ja. Fijn dat ze dat... En dat speelt zeilen, dat vind ik. Ja, dat is heel mooi, hè? Ja. Apart, hè? Apart, absoluut. Maar zo heel schoon engelke, hè? Ja, prachtig. Ja. Pierre had best wel verstand van vrouwen. Hoor. Ja. Moest ik ook een engelke voor Pierre? Oh ja, we hebben even... Nee, een engelke niet, hè. Ja. Nee, meer een bengelke, hè. Nee, we hebben... Ja, we zien 51 jaar ook... Pierre zag altijd godsgruwelijk gelukkig zijn voor geweest. Godsgruwelijk gelukkig. Dus ja, we hebben het echt fijn gehad. We hebben een heel fijn gezin gehad. 2 kinderen, de 4 kleinkinderen. Ja. Dus, 4 kinderen is. Nee, dat is... Je hebt 2 kinderen en 4 kleinkinderen. Je hebt een zoon, die heet Rob. Je hebt een dochter, die heet Joyce. Je hebt 4 kleinkinderen. Ja. Als ik die kinderen van dich nu zou gaan vragen van... wie zou je de man willen typeren? Wat denk je dat ze dan gaan antwoorden? Ja, voor hun is Peppy Kraven iemand anders, hè. Ik ben gewoon de man van Rob en Joyce. Thuis, koken, voor alles zorgen. En Peppy Kraven, ja, dat is een zangeres. Dat is ook toevallig de man. Maar
dat ziet hun niks. Het is echt niet zo, die stond de jeugd in het publiek van. Nog sterker, Rob Wellem, tot het deze beroep natuurlijk ook is, die boek mij gaan, niet alleen maar. Dus het is ook een beetje de manager van. Dat is, die wil geen manager zien. Maar die heeft binnen alles wat voor Limburgs artiest is, onder contract, die boekt die, zorgt dat die optreden. Dus ik ben beroepshalve verbonden met Rob. Maar ja, Beppie Graf is echt niet tot de ziet God. Dan sta ik nu echt. Mijn dochter, als ze er aan vraagt van gisteren dan de mama al eens te optreden, dan zit ze net nooit. Ik heb het al zo dik gezien. Ja, dat is ook anders, hè. Ja. Maar wie best zich dan anders als Beppie Graf in het gezin? Ja, ik zeg altijd, ik heb gewoon ook wie alle andere vrouwen, wie Pierre nog werkte. Pierre werkte op de provincie. En om 5:30 kwam Pierre toe en dan had ik het eten klaar. Aardappelen, groenten en vlees en dan samen aan tafel. Gewoon een gezin. Wie dat overal was. Was een knuffelmoeder of was het... Oh ja, we zijn allemaal. We zijn allemaal knuffeleers en punen en duien. Maar dat was ook mijn pap. Ja. Mijn mam gaat meer dan mijn pap, ook echt een knuffeleer. Maar ja, dat is bij ons dus ook altijd geweest. We hebben een heel harmonieus gezin gehad. Kijk, en vroeger ging ik optreden en dan was Pierre toe, s'avonds. En dan zeggen de lui wel eens, vonden de kinderen dat niet erg? Nee, helemaal niet, want als ik weg was, dan haalde hij de chips uit de kast. Ik was wel streng, dan zei ik, nee, iedere avond dat snoepen en dat doen. Nee, doe van niet. Zeg, ja, dan mag ik nog niet weg. Dan word je toch... Dus die verweende de kinderen gewoon verschrikkelijk. Ja. Dus ja, die vonden dat niet erg, die ging zingen. En die waren nog jong, ze gingen ze naar bed, hè. Ja. Ik heb een beutje, dat wisten we niet. Maar ik heb een beutje en dat verhuur ik. En dat verhuur ik aan de gasten die mee achter het vuur kan komen. Dus ik ga het dag en dicht verhuren voor 1 dag, 24 uur. Wat wil ze me doen? Ik wil dich dat verhuren, dat krijgt dicht voor mij, dat beutje. Oh ja, een beutje, ja. En dan kan ze 1 dag, 24 uur over de geul gaan peddelen, gaan varen. Ja. Maar dan moest even metnemen. Ja. In dat beutje. En wij zou zich dat metnemen. Oeh, dat is een les. Maar één metnemen? Het is een klein beutje, Beppie. En... Ja, we hebben nog maar klein, hè. Dus, ja, maar... Je hebt echt maar één bij? Voor de balans zou ik toch maar 1 metnemen, ja. 24 uur? Ja. Oeh, dat is wel lastig. Kijk, als ik mijn zoon metneem, dan is mijn dochter jaloers. Als ik mijn dochter metneem, is mijn zoon jaloers. Ik heb 4 kleinkinderen, 3 kleindochters en 1 kleinzoon. Mijn kleinzoon al. Ja. Wie heet hij? Jimmy. Jimmy? Ja. En waarom neemt ze die dat mee? En tot, dat is maar 1 jong, hè. Ik ben opgegroeid met 4 zustertjes. En ja, wie Robbie geboren was, natuurlijk wel heel bijzonder bij ons in de familie. En nu weer, hè, we hebben weer maar 1 jong en de rest zijn meisjes. En ja, ik hou van hun alle 4 uiteraard evenveel. Maar ik heb maar 1 kleinzoon. Ja. En daar kan ik heel leuke gesprekken met voeren. Ja. Dus die nam ik me met. Dat is een die is 21 overigens al. Die stapt bij mij in de auto. Ik heb een tijd lang gezien, die woonde in België, in Larnaken. En die moest naar Heerlen naar Schaal. En hadden we dan een soort verdeling van de werkzaamheden. Dus ik kreeg ook 1 dag in de week, reed ik praktisch naar Heerlen. En dan haalde ik hem 's avonds op. Het leuke was met die zing alle liedjes, niet van mij, hè, van André Hazes. En dan duwde die knoop in. En dan zaten we met z'n tweeën, luidkeels allemaal die liedjes te zingen. En dat alleen al, dat is prachtig. Zo'n verbinding is dat. Ja, echt een verbinding. Ja. Echt leuke gesprekken ook. Heel leuk. Beppie, als je nu nog in de gelegenheid zou zijn om dingen aan jezelf te veranderen, wat zou je dan gaan doen? Minder ongeduldig. Ongeduldig? Ja, ik ben heel ongeduldig. Ik ben echt een heel verschrikkelijk ongeduldig mens. Als ik me ga bedenken, dat moet morgen. Ja, dat is lastig voor een heleboel lui. En vooral voor de naasten. Maar ja, ik ben zo, dus ja. Ik krijg dat ook niks gezag, hoor. Dan doen we ons even rustig, ja. Dus, ja. Maar ik ben heel ongeduldig. En waarom zou ze het veranderen als ze 6 bent? Ja, dat er toch lui last van hebben soms, hè. Ik bedenk me genoeg, hè. En dan verwacht ik gewoon dat morgen iedereen dat even regelt voor me. Dus toen bedenk je gewoon een liedje zingen morgen? Nee, niet op dat gebied. Nee, zo maar. Ik moet een voorbeeld geven. Ik wil het verhuis hebben in de kamer. Ik wil de steuladers hebben staan. Ja, dan moet dat eigenlijk binnen een uur even gebeuren. Dan ben ik in staat voor iemand te gaan bellen of ik het zelf kom helpen. Ik wil dat. Dus niet het geduld om dan even te wachten tot er iemand tijd voor maakt. Nee. Dan moet dat nu. Ja, dat is lastig. Dat is ook lastig voor mezelf. Ja. Maar heb je een hekel aan? Moet je een hekel aan? Domlui. Oei. Domlui. Nou ja, dat is ook dubbel wat ik nu zeg. Want ik heb geen hekel eraan, dus ik kan er niks aan doen. Maar daar heb ik ook geen geduld met. Dan komt dat samen. Ik heb geen geduld met domlui. Als lui
met me beginnen te praten en ze kunnen het alleen maar hebben over de wasmachine en het breiwerk. Dan denk ik, alsjeblieft, vind het wel goed, maar alsjeblieft wat er. En dan kan ik ook gewoon erger dan. Dus. Dat is van jullie die complimenten maken aan immers. En dan moet ook immers het vuurrecht van het schenken, van het geven wat afnemen. Met welk compliment zouden ze dich gelukkig kunnen maken? Nou, wat ik sowieso altijd fijn vind als compliment, dat zijn niet de bloemen wat ik krijg op de bühne, wat ik wel geren krijg trouwens. Ja. Ik vind dat er veel te veel op bezuinigd wordt de laatste tijd. Te veel op bezuinigd? Ja, dat wordt op bezuinigd, ja. Ja, het wordt allemaal duurder, dus ja. Ik krijg hier een keer bloemen, maar de allerschoonste compliment kan ze me maken. En ze zegt dat ik het voor dich betekent hebt met een liedje. Als iemand ziet, toen heb ze me door een moeilijke tijd geholpen, of wat dan ook. Als ik het heb gedaan met een liedje, met een tekst die ik niet in zelf maak, een liedje wat ik gezongen heb, dat lui daar het aan hebben gehad. En hoe ik blij met ben, is dat ik sinds een aantal jaar ambassadeur ben van het Alzheimer onderzoekfonds Limburg. En toch het kan betekenen. Dat is fijn. Dat is echt heel erg fijn. Dan wordt de bekendheid wordt het weerd. Dat is wat ik bedoel? Ja, ik begrijp. Zo beroemd zijn en bekend zijn, dat brengt eigenlijk niks. Ja. Maar ik weet ook dat tegen dat weet ik heb zelf een eigen ervaring met, want dat tegen ook niet boeren bij zo'n bepaalde evenementen en organisaties, en zeker waar kwetsbare mensen zijn, om te zeggen, ik kom. Ja, en dan wordt ze gar niks meer betaald. Nee, maar dan maak ik wel mijn eigen keuzes in. Kijk, als ik overal naartoe moet, gewoon boel denken, iemand bedenkt voor gewoon gaat organiseren, en het eerste wat we doen is vertrekken en bleekartiesten noemen. Alsof die niet werken, want dat is ook werken. Hè? Optreden is ook werken. Het is wel heel leuk werk, maar het is wel werken. En daar sta ik niet voor open. Ik maak ieder jaar zelf mijn keuzes van. Ik ga een aantal keer ga ik voor geestelijk gehandicapten. Ik ga voor het Alzheimerfonds dan natuurlijk gaan dingen. En als me iemand belt en het spreekt me aan, dan ben ik er ook voor in. Ja. We gaan stilaan naar de kerstmis toe. Ja. En nog een paar dagen dan over kerstmis. Wat betekent kerstmis voor dich? Ja, samen zien. Dat mis ik bij natuurlijk dan ook. Ja. Samen zien. Fijn samen zien. Kleinkinderen, lekker eten. Lekker samen koken. Dus het zit er allemaal bij? We horen allemaal bij. Ja, dat is weer een boet aan. Hè? Ja, dat is hoe gaat het nu helemaal in het leven. Hè? Dus komen één dag komen ze bij mij toe en dan maak ik voor de ganse bubs maak ik lekker eten. Ja, zingst je ook in de kerstmis ergens? Nee. Kerstmis is echt voor mij en de kinderen. Ja. Kort nog de onze Valkenberg. Ja. Waarom Valkenberg 3 uur? Ja, heel gemakkelijk. Vroeger, als ik nog kleiner was, ik zeg, ik zo goed was, nog kleiner dus. En ik kwam met een trein langs Valkenberg, zag ik, hij wil ik later wonen. Ja. Niet eens met de bedoeling van, dan ga ik naartoe werken, dat is zo, heeft zich zo ontwikkeld. En ik woon in Valkenberg. Ja. En bevalt goed? Ik heb overal gewoond, maar nu woon ik in Valkenberg. Ja, dat is goed. Ja. Peppi, ik ga tegen de Lu zeggen dat we gaan afsluiten. Dat wordt achter de vuurkant. Ik vind het fijn dat je gekeken hebt en ik wens je alvast heel fijn kerstdag en we weten tot de volgende keer. En Peppi, zo sticht misschien nog te lu. En een goede kerstmis kunnen wensen we dan op 10 manier. Ja, laten we beginnen met te zeggen, zorg dat je fijn samen zit en fijn kerstmis zingt. En eigenlijk een klein stukje van een liedje. Dona, no hubis, pacem, pacem. Dona nobis, pacem. Geef eens vrede, zo belangrijk. Fijn, Peppi. Geer gedaan. Dank je. Geer gedaan. Ook vrede voor dich. Ja, dank je. Dank je. Ja.